Mhm. Kunst in de tuin. Toch kunnen we eens aan. Goedemiddag. Goedemiddag. Dag mevrouw. Irene. Bas van Onderweg. Ik weet het. Ja. Ik ken u. Toch heb je de deuren opgemaakt. En prot je nog steeds met mij. Ja, En voor hetzelfde geld had je Even gezegd dus. van jongens, scheerogen weg. even, want ik Ja. moet gaan bridgen. Oeh. Ik weer voor een kwartier opgehouden. Oh, maar dat komt goed uit. Dan zien we jou kloor. Dat zit je al. Wat heb je een leuke tuin? Wat heb je een interessante tuin? Ja, Wat, dat vind ik ook. wat zit er allemaal op die buim? Aan schilderiekjes? Wat is het allemaal? Ja, een beetje spielerij. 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 Maar dat doen niet zoveel mensen op die manier. Nou, ik heb dat een keer in Frankrijk gezien. Ja. Daar wordt Hans Bosch, daar houden ze nu laten zo'n oud dakpan uit Frankrijk. Ja. Die maken ze door op de vrouwendijen. Die zijn Dan maken ze dakpannen op de vrouwendijen. vroeger, Vroeger. in vroeger jaren. Ja. Toen dat nog mocht. Dat zou ze tegenwoordig niet meer mogen doen. Nee, dus die zijn nog allemaal apart van maat. Ja. En toen heb ik me een paar oude van die dakpannen metgenomen. Ja. En toen heb ik die beschilderd en ik dacht, dat is in mijn busje ook leuk. Ja. En dat geeft kleur aan de hoofd. Dat geeft kleur aan het hoofd. Ja. Wat heb je er nog meer in staan? Zoek ik nou ook iets van beeldjes? Oogbeeldjes, die staan binnen en buiten. Oké. En hoe is het verder met u? Goed, Ja? jazeker. Ik hier tot midden in het leven. Gelukkig wel Ja? nog, joh. En dat hoop ik nog even wat te houden. Ziet je echt van hé? Ik ben geboren in die eerste boerderie rechts. Als ze daar binnenkums rijden? Als het dorp bij de En daar heb ik gewoond en ik heb op een straat gewerkt. En ik woon nu een stukje lager. Maar je zegt, ik heb op een straat gewerkt. Ja, Wat heb je gedaan dan? ik heb met peuters gewerkt. Oh. Leuk werk, hobby wordt dat. Dat wordt geen werk, dat wordt hobby voor me. Oh. Word je een strenge juf of... Nee, Nee? nee, Nee. nee. Maar ja, peuters... Maar dat zijn allemaal lief kinderen. Ja. Kinderen en dat heeft me altijd aangetrokken, die zeggen wat ze in ze opkomen. Ja. Die zien ook zo lekker puur, hè? Die zijn zo puur. En wie ziet je doorheen gerold dan? In dat peuterwerk? Ja, ze zijn me komen vragen of ik de peuterspeelzaal met wil opzetten. Oh, dus je hebt echt aan de wieg van de peuter. Gestaan. Oh, wat leuk. Ja, En toen zei je direct van dat wil ik wel doen. dat wil ik wel doen, want ik vind het, nu de gezinnen kleiner werden, belangrijk dat kinderen samen spelen en ook zien dat niet alles voor de eigen kinderen, Ja. dat zijn er dan maar 2 of 3. Kom je zelf uit een groot gezin? Ik kom zelf uit een groot gezin. Ja, met hoeveel word je thuis? Verwarm met 9. Met 9. Maar er wordt altijd veel roering. Als je dat huis ziet, er wordt veel plaats. Er worden ook veel andere mensen. Ja. Dus bij jou was het een, hoe zou ik het zeggen? Een komen en gaan. Komen en gaan. Iedereen was er welkom. Iedereen wordt welkom. Iedereen. Echt iedereen. Dus hartelijke mensen, ook papa en mam. Ja. Ja? Ja. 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 We hebben ook een fijne jeugd gehad. Wat is het belangrijkste wat je van ook papa en mam hebt meegekregen?
dat ieder mens voor zich goed en dat ze niet naar de buitenkant moest kijken. De hebben goeie bedelaars en slechte bestuurs, zei mijn mama Lens. Dat kind andersom, maar dat kind ook zo. Oh, dat klinkt als een hele wijze vrouw. Dat heb ik altijd gedacht van haar, ja. En nog steeds. En nog steeds, dat Ja. deed nog steeds. En pap? Wat was pap voor een... Heel rustig. Ja? Heel rustig. Dus zo achter het fornuisje met de sigaar of de piep. Op zondag? Of 's avonds? S'avonds. Ja. En wat deed pap? Boeren. Boeren. Wat had je voor een boerderij thuis? Van alles. Ja? Van klein goed tot groot goed. Koeien, paard, varkens, schaapjes, alles wat het geeft. Had je die 9 kinderen ook allemaal hun specifieke taken dan op de boerderij? Ja, ja. Wat, ja. wat was zo'n taak? Wie ik klein was, schoonpoetsen. Op maandag de ganse rit van Nederrijn. En strawwesjes maken voor de kachel aan te maken. Kleine taakjes. Oké. Ja, ik doe dan van, omdat je later richting de peuters ziet gegaan. Ik dacht Ja. misschien de scheupjes op de boerderij. Maar ik was de jongste. Ah, En ik hou al die kindjes zien komen bij mijn zussen en broers. En hou ik op gepast en ik vond dat leuk. En toen ben ik in het modevak gegaan, maar dat vond ik niet leuk. nee? Maar mijn pap vond dat ze het moest leren, moest ze het een huis laten. Mhm. Dus dat zag de moest best. Die 4 jaar van de MAVO mocht ze ook goed maken. Maar Frans en Engels hebben ze niks aan. En ik heb later, dus wie ik al getrouwd wordt, die opleiding voor de peuterspelers gedaan. En waar heb je die opleiding gedaan? Waar was dat? Via, ja, dat weet ik niet meer, schriftelijk. Oh, dus oké, dus dat was niet Dat ergens in de wel. stad of wat dan ook. Ja, en dan moesten ergens. Wie lang heb je dat gedaan met de peutertjes? Tot mijn 67ste, ik denk dat vanaf mijn kinderen doorheen gingen. Tot het laatste. Kom je nog wel eens peutertjes tegen? Jo, Zo op straat? daar wonen er 2, daar woont ene, daar wonen de kinderen van, daar woont ook ene. En ik heb nu een gans jong spul om mijn bij, Ja. waar ik heel erg blij mee ben. Heel erg leuk buurtje. Ja. Daarom wil ik niet weg. Waarom zou je ook weggaan? Want volgens mij kent je nog goed, of niet? Ik ken nog vrij goed, ja. Maar toch, de tuin is het groot, hè. Ja. Dat is 1000 meter. Doe ik met mijn ganzen. Nee? Nee, Alles met beleid. En in nog Ja. eigen tempo. dat ook. Ja. Dat ook. Ik moet steeds denken aan de... want ik wist dat niet. En jij denk ik ook niet, voordat je door in Frankrijk achterkwam. Dat ze dakpannen deden maken van vrouwendijen. Dat wist ik ook niet. Nee. Dat heb ik toch gehoord. Gans vroeger. Als ze erover nog eens denken, dan moesten toch de vrouwen in die dienst aan bepaalde kwalificaties voldoen voordat ze bij de dakpannenfabriek mochten gaan werken. Denk ik ook. Dat is toch... Wat een bizar Dat idee. denk ik ook, ja. Maar als jij mij dat niet had verteld, dan had je weer dat nooit geweten. Nee, zo gaat dat. En de mensen die nu zitten te kijken ook niet. Ja. Ja. Ja, ja. Hey, Britje, ze komen ook zo halen. Ik denk over een komen minuutje ook, of 5. Vief, ja. En waar gaat je dan hier? Hier naar het gemeenschapshuis. Oh. En dan met hoeveel man zitten ze de Britje door? Een tafel of 6. Heel gezellig. Ja?
Moest ze bij Britje ook de mond houden of moet ze dan kan ze gewoon kletsen? Nou, we mogen daar wel in de club, in de echte club, daar moesten de mond houden. Ja. Oké. Niet kallen, maar Britje. En wat is er zo leuk aan Britje tot slot? Ja, een beetje een cupje ook bijblijven. Hè? Kijk. Want dat moest toch altijd... Hersengymnastiek. Ja. Ja, dat doe ik. 3 keer in de week lichamelijk en 3 keer in de week actief. Goed bezig. Dank u wel voor het leuke gesprek. Dankjewel. En succes dadelijk.